Goeie. Als je op de televisie zag naar Het Verhaal van Nederland van Daan Schuurmans, of, en nog beter, het boek Friezen van Flip van Doorn lezen, dan weet je dat wij jettiets een grensoerskriedend volk wienen. Flip beschroeit dat we in de tijd niet hien van alles is bij ons beter, dus blijven we maar thuis. Nee, wij gaan de grensoer. Wij wienen wraadontwikkelaars. Grensoerskriedend is lik wel de oude weken een smarrig worden. En dan had ik het net hoe dat onzinnige gedoog hoe vrouwje die haar in het zin brengen dat er 20 jaar iemand aan haar kont ziet, onder het idioot op een foto zetten van je eigen geslachtsdelen en die ik dan versturen. Nee, dan hak het hoe dat de vastzetter van de Tweede Kamer, Vera Bergkamp, net meer wil dat we dat woord idioot in de Kamer broeken. Of in mijn knettergek verklaren. Waar leidt de grens? Ik ga een hekel aan vlokken, maar broek wel verdomme of verdikken me. Orenmeester vindt dat ik te sterk. En wij hebben hier nog een andere taal, waar toch een woord wel eens wat oors betjut. Ach, Bergkamp had wel wat gelijk, maar we zijn al 4 Dat komt omdat in de media zo vol bewondering wien over de oerdreune teksten in de elitaire Tweede Kamer. Nou, en soks is echt net begonnen met Fortuyn en Wilders. Boer Hendrik Koekoek, dat wie de eerste populist. Ik wil geen statistieken, maar ik wil cijfers. Ik weet niet waar het over gaat, maar ik ben tegen. En hij zong met Heid Abraham, Den uil moet in den hoek. Poeh, die doortochten wij doen. Je schrikt nou van het woordgebruik op sociale media hudder als van Poetin. De Lijouterpartij lijst 058 zeuren van de week terjochten hoe dat Ljouwer te min dien had onder onderhoud van wegen en bregen. Het huidige college heeft dat vies laten liggen. Waarom het woord vies? Dat maakt het kreksmarrig. En ik weet wel dat als het woordje er net in stier, dat we het bericht net opvallen wie, dat het net meer spannend wie. En dan is de conclusie dus dat het net gaat om wat de politici zeggen, maar hoe ze het zeggen. Dat is toch wel slijm idioot? Die leur ben knettergek.